Is in onzichtbaar kracht. Die van je uitgaat, op die moment, in energie die verder, reikt dan het fysiek en het spirituele raakt. In vibratie, die vrouwen opiken, voordat je ook maar één woord hebt gezegd. Maar hoeveel mannen kennen deze kracht werkelijk? Hoeveel begrijpen dat hun seksuele energie niet alleen een biologisch instinct is, maar de essentie van hun magnetisme, hun aanwezigheid, hun creatieve en spirituele kracht? De vraag die nu in je hoofd moet echoen is zowel verontrustend als noodzakelijk. Verspil je de krachtigste kracht die je bezit of leer je deze te kanaliseren om de man te worden die je altijd al had kunnen zijn? We leven in een tijdperk waarin instant bevrediging de religie van de massa's is geworden, waarin onmiddellijke gratificatie wordt aanbeden als een valse hoop die geluk belooft, maar alleen leegte levert. De moderne samenleving heeft een altaar gebouwd voor ongebreidelde losbandigheid, de illusie verkopende dat het bevredigen van impulsen synoniem is met vrijheid. Maar wat niemand je vertelt, is dat deze schijnbare vrijheid in feite de meest subtiele gevangenis is. Elke ontlading van vitale energie is een druppel kracht die tussen je vingers klipt. Elk vluchtig moment van plezier is een extra steen in de muur die je scheidt van je ware essentie. Napoleon Hill, in zijn diepe en revolutionaire wijsheid, ontdekte iets wat de oude meesters al wisten, maar wat onze beschaving vergeten is. Seksuele energie is de krachtigste kracht in het menselijk universum. Het is geen toeval dat de grote genieën van de geschiedenis, de transformerende leiders, de visionaire kunstenaars, allemaal een gemeenschappelijk kenmerk deelden: het vermogen om hun seksuele energie om te zetten in creatieve kracht, in persoonlijk magnetisme, in daadkracht. Dit is geen abstracte theorie, maar een universele wet die de manifestatie van het menselijk potentieel beheerst. Wanneer een man leert zijn vitale essentie te behouden, gebeurt er iets buitengewoons op niveaus die de wetenschap nog maar net begint te begrijpen. Zijn aura breidt zich uit, zijn aanwezigheid intensifieert, zijn magnetisme wordt voelbaar. Vrouwen, begiftigd met een scherper intuïtief gevoel, zijn de eerste die deze transformatie opmerken. Ze voelen, voordat ze het rationeel begrijpen, dat ze voor een andere man staan. Iemand die een innerlijke kracht bezit, een energetische dichtheid, een diepgang die niet kan worden nagebootst of gefabriceerd. Maar om dit fenomeen echt te begrijpen, moeten we diepte van de menselijke psyche ingaan en de verborgen mechanismen ontrafelen die aantrekkingskracht, charisma en persoonlijke kracht beheersen. Seksuele energie is niet alleen een fysieke impuls, het is de aardse manifestatie van de universele creatieve kracht, dezelfde energie die de sterren beweegt, die het leven uit de aarde doet ontsprouten, die alle schepping en transformatie in het kosmos aandrijft. Stel je voor dat je vitale energie een machtige rivier is, die ontspringt in de bergen van je diepste wezen. Wanneer deze rivier voortdurend wordt afgetakt om momentane impulsen te bevredigen, verbrokkelt hij in kleine stroompjes die verloren raken in de doorheid van de existentiële leegte. Maar wanneer zijn water wordt ingedampt en doelgericht wordt geleid, wordt het een kracht die bergen kan verzetten, taunen van oneindige mogelijkheden kan irrigeren, de meest ambitieuze dromen en de hoogste visioenen kan voeden. Seminale retentie is geen praktijk van repressie, maar van verfijning. Het is niet het ontkennen van seksualiteit, maar het verheffen ervan naar een hoger niveau van expressie. Het is als het transformeren van kool in diamant door druk en tijd, als het omzetten van ruw metaal in hout door het alchemistische vuur van bewustzijn. Wanneer een man deze praktijk bewust omarmt, onthoudt hij zichzelf niet van plezier. Hij ontdekt oneindig dieper en blijvende genoegens die voortkomen uit de verbinding met zijn innerlijke kracht.
Vrouwen hebben een aangeboren vermogen om de energie van de mannen om hen heen te voelen. Het is alsof ze spirituele antennes hebben, die zijn afgestemd op frequenties, waarvan de meeste mannen niet eens weten dat ze bestaan. Wanneer een vrouw een man ontmoet die bewuste retentie beoefent, hoeft hij daar niet over te praten, ze voelt het gewoon. Er is een dichtheid in zijn aanwezigheid, in diepgang in zijn blik, in magnetische kracht, die moeiteloos aantrekt, zonder manipulatie, zonder kunstgrepen. Deze getransmuteerde energie manifesteert zich op subtiele, maar krachtige manieren. In de stevigheid van zijn stem, die de autoriteit draagt, van iemand die zijn eigen kracht kent. In het zelfvertrouwen van zijn bewegingen, die stromen met de gratie van iemand die in harmonie met zichzelf is. In de intensiteit van zijn aanwezigheid, die de omgeving vult, zonder dat er woorden of overdreven gebaren nodig zijn. Het is een mannelijkheid, die zich niet hoeft te bewijzen door agressiviteit of competitie, omdat het van natuur uitgaat van een solide en onwrikbare kern. Maar we zijn hier aangekomen bij een cruciaal punt van de reis. Als je voelt dat deze woorden resoneren met iets dieps in je ziel, als je in jezelf het potentieel voor deze transformatie herkent, dan moet ik iets belangrijks met je delen. Dit is niet zomaar een losstaand gesprek, maar deel van een veel grotere reis van zelfkennis en persoonlijke kracht die we samen aan het bouwen zijn. Daarom, als je echt dieper in deze leer wilt duiken, als je deel wilt uitmaken van een gemeenschap van mannen die zich inzetten voor hun spirituele en persoonlijke ontwikkeling, abonneer je dan nu op dit kanaal en activeer het belletje voor meldingen. Want wat je op het punt staat te ontdekken over de kracht van seksuele transmutatie kan letterlijk niet alleen veranderen hoe vrouwen je waarnemen, maar ook hoe je je verhoudt tot je eigen innerlijke kracht. Laat deze kennis zich niet verliezen in de onmetelijkheid van het internet. Zorg ervoor dat je hier bent, wanneer we de diepste geheimen van de mannelijke alchemie delen. Het verschil tussen een gewone man en een man die zijn levenskracht beheerst. Het verschil tussen een gewone man en een man die zijn levenskracht beheerst is, als het verschil tussen een flikkerende kaars en een krachtige vuurtoren. Beide geven licht, maar slechts één heeft de kracht om schepen door de stormen van het leven te loodsen. Wanneer je je essentie behoudt, bewaar je niet alleen lichaamsvloeistoffen. Je bouwt levenskracht op concentreerd creatieve kracht en verfijnt je eigen vibrerende frequentie, totdat deze onweerstaanbaar wordt voor degen die ware substantie zoeken in een wereld van oppervlakkigheid. Vrouwen voelen deze energie, omdat zij zelf dragers zijn van een oeroude wijsheid die kracht herkent. Wanneer ze die tegenkomt, door de geschiedenis heen waren het vrouwen die de sterkste krijgers, de meest bekwame jagers en de meest wijze leiders kozen om de soort voort te zetten. Dit vermogen tot onderscheid is niet verdwenen met de moderniteit. Het is alleen verfijnder geworden. Tegenwoordig kan een vrouw misschien niet bewust verwoorden waarom ze zich tot een bepaalde man aangetrokken voelt, maar haar primitieve instinct en vrouwelijke intuïtie pikken de kwaliteit van zijn energie met hen op. Wanneer je je bewust en doelgericht bezighoudt met zaadretentie, vinden er tegelijkertijd verschillende transformaties plaats op verschillende niveaus van je wezen. Op fysiek niveau begint je lichaam waardevolle voedingsstoffen te resorberen en opnieuw te verdelen die normaal gesproken verloren zouden gaan. Je fysieke energie neemt toe, je vitaliteit versterkt zich, je uithoudingsvermogen breidt zich uit. Maar dit zijn slechts de meest oppervlakkige manifestaties van een veel dieper liggende alchemie. Op emotioneel niveau ervaar je instabiliteit die je eerder onmogelijk leek. Stemmingswisselingen nemen af, angst vermindert, vertrouwen groeit. Het is alsof je een intern zwaartepunt hebt gevonden,
dat stabiel blijft, zelfs als de wereld om je heen hevig schudt. Deze emotionele stabiliteit is magnetisch mensen worden, van natuur aangetrokken tot tegen, die rust en innerlijke veiligheid uitstralen. Op mentaal niveau wordt helderheid je nieuwe norm. De mist die vaak het denken verduistert, verdwijnt, waardoor een kristalheldere helderheid ontstaat, die het mogelijk maakt om verstandig beslissingen te nemen en doelgericht te handelen. Je concentratievermogen verdiept zich, je creativiteit bloeit op, je intuïtie versterkt zich. Het is alsof je mentale vermogens hebt ontgrendeld, die slijmerden, wachtend op de energie die nodig is om te ontwaken. Maar het is op spiritueel niveau dat de echte magie gebeurt. Wanneer je je seksuele energie vasthoudt en transmuteert, voedt je letterlijk je ziel met de krachtigste kracht die voor een mens beschikbaar is. Deze energie wordt, in plaats van te worden weggegooid, in vluchtige momenten van plezier, geraffineerd en omgezet in brandstof voor je spirituele evolutie. Je begint dieper connecties met het universum te ervaren en eenheid te voelen, met iets groters dan jezelf, bewustzijnstoestanden te ervaren, die de gewone ervaring overstijgen. Vrouwen merken deze spirituele transformatie op manieren die hen vaak verrassen. Ze zeggen een aanwezigheid te voelen als ze in de buurt zijn van mannen die zich bewust bezighouden met retentie. Ze beschrijven een gevoel van veiligheid, alsof ze in de aanwezigheid zijn van iemand die echt stevig en betrouwbaar is. Ze spreken van een aantrekkingskracht die verder gaat dan het fysieke en magnetisme dat lijkt te werken op diepere niveaus van de psyche. Deze aantrekkingskracht is niet gebaseerd op uiterlijk of prestatie, maar op substantie. Het is het verschil tussen aangetrokken worden tot een spiegel die geleend licht reflecteert en aangetrokken worden tot een bron die zijn eigen licht genereert. Wanneer een man werkelijke innerlijke kracht bezit, wanneer zijn energie niet constant lekt door onbewuste ontladingen, wordt hij als een spirituele magneet, die van natuur degenen aantrekt, die authenticiteit zoeken in een wereld van maskers. Maar we moeten het ook hebben over de obstakels, over de schaduw, die op deze reis moet worden aangepakt. De moderne maatschappij heeft een subtiele, maar verwoestend effectieve psychologische valstrik gecreëerd. Ze heeft ons ervan overtuigd dat mannelijkheid verbonden is met seksuele verovering, dat de waarde van een man wordt gemeten aan de frequentie van zijn ontladingen, dat het onderdrukken van impulsen een teken van zwakte of pathologie is. Dit is de grote leugen die miljoenen mannen gevangen houdt in cycli van middelmatigheid. Ze geloven dat ze natuurlijk zijn door elke impuls te volgen, zonder te beseffen dat ze worden gemanipuleerd door krachten die profiteren van hun zwakte. De porno-industrie, de hedonistische cultuur, de marketing die alles seksualiseert, al deze elementen werken samen om mannen in een staat van constante energielek te houden. Het doorbreken van deze conditionering vereist moed, de moed om geaccepteerde waarheden in twijfel te trekken, om tegen de stroom in te zwemmen, om het minder bereisde pad te kiezen. Het vereist de moed om naar je eigen compulsieve patronen te kijken en te erkennen dat wat je dacht dat plezier was, in feite een verfijnde vorm van zelfkastijding kan zijn. Wanneer je begint met zaadretentie, verander je niet alleen in gewoonte, je start een innerlijke revolutie. Je verklaart de oorlog aan middelmatigheid, je kiest voor beheersing boven slavernij, je kiest voor transcendentie in plaats van stagnatie, en deze innerlijke transformatie weerspiegelt zich onvermijdelijk in hoe je door de buitenwereld wordt waargenomen.
Vrouwen beginnen subtiele, maar betekenisvolle veranderingen op te merken. Je stem draagt meer gewicht, je woorden hebben meer impact, je aanwezigheid commandeert meer respect. Je hoeft geen intern gevoel van leegte meer te compenseren met overdreven gedrag of wanhopige pogingen om indruk te maken. Je vertrouwen komt uit een onuitputtelijke bron, de wetenschap, dat je de krachtigste kracht in jezelf bezit en beheerst. Dit authentieke vertrouwen is onweerstaanbaar, omdat het zeldzaam is. We leven in een tijdperk van onzekere mannen, die zich voordoen als zelfverzekerd, van opschepperij, die diepe zwakheden verbergt, van maskers, van mannelijkheid, die angstige jongens bedekken. Wanneer een vrouw een man ontmoet, die zijn eigen kracht werkelijk kent, die niets hoeft te bewijzen aan iemand anders, omdat hij al alles voor zichzelf heeft bewezen, herkent ze instinctief dat ze iets bijzonders tegenkomt. De seksuele energie transmuteren, meer dan alleen romantiek. Maar de transmutatie van seksuele energie gaat veel verder dan romantische aantrekkingskracht. Wanneer deze levenskracht bewust wordt gekanaliseerd, wordt het brandstof voor alle aspecten van het leven. Je carrière begint te bloeien, omdat je de energie en mentale helderheid hebt om verstandige beslissingen te nemen en met vastberadenheid te handelen. Je relaties verdiepen zich, omdat je niet langer wanhopig bij anderen zoekt wat alleen binnen in jezelf te vinden is. Je creativiteit explodeert, omdat je fantasie voedt met de krachtigste energie die de menselijke psyche beschikbaar heeft. Je persoonlijke projecten krijgen vaart, omdat je de discipline en doorzettingsvermogen hebt om visies in werkelijkheid om te zetten. Je spiritualiteit breidt zich uit, omdat je de energie gebruikt die je direct verbindt met de creatieve bron van het universum. Napoleon Hill merkt op dat de meest succesvolle mannen van zijn tijd één ding gemeen hadden. Ze hadden geleerd hun seksuele energie te kanaliseren voor hogere doelen. Ze verwierpen seksualiteit niet, maar gebruikten het als brandstof voor hun meest ambitieuze dromen. Ze begrepen dat deze energie, wanneer bewaard en bewust gestuurd, de drijvende kracht achter elke grote prestatie werd. En hier komen wij het begin van de zaak. Het verschil tussen repressie en transmutatie. Repressie betekent ontkennen, onderdrukken, vechten tegen je natuurlijke impulsen. Transmutatie betekent erkennen, eren en herleiden van die energie naar hogere doelen. Het is als het verschil tussen proberen in rivier te stoppen door hem af te dammen tot hij explodeert en het water te gebruiken om elektriciteit op te wekken die hele steden verlicht. Wanneer je leert je seksuele energie te transmuteren, word je niet minder seksueel, je wordt krachtiger seksueel, maar op een verfijnde en gerichte manier. Je seksualiteit verdwijnt niet, het verheft zich, zovert zich, wordt een expressie van je innerlijke kracht, in plaats van een dwang die je overheerst. Vrouwen voelen dit verschil onmiddellijk, omdat ze authenticiteit herkennen wanneer ze die tegenkomen. Er is een speciale magnetische kwaliteit bij mannen die deze kunst beheersen. Ze stralen in zelfvertrouwen uit dat niet aangekondigd hoeft te worden, in kracht die niet hoeft te worden gedemonstreerd, in aanwezigheid die louder spreekt dan 1000 woorden. Wanneer ze in ruimte binnenkomen, verandert er iets in de lucht. Mensen wenden zich instinctief tot hen, niet omdat ze aandacht vragen, maar omdat hun energie van nature interesse trekt. Vrouwen beschrijven deze ervaring op fascinerende manier. Sommigen spreken van een gevoel van zwaartekracht,
alsof ze vriendelijk in de baan van deze man worden getrokken. Anderen noemen een kwaliteit van vaste aanwezigheid, alsof hij realistischer, substantiëler is dan de andere mannen om hen heen. Velen melden een intuïtief gevoel van veiligheid, alsof ze in de aanwezigheid zijn van iemand die echt betrouwbaar en sterk is. Deze perceptie is geen toeval of verbeelding. Het is het directe resultaat van een echte energetische transformatie die plaatsvindt wanneer een man leert zijn levenskracht te bewaren en te herleiden. De moderne wetenschap begint te bevestigen wat de oude meesters altijd al wisten, dat er subtiele energievelden rond het menselijk lichaam bestaan en dat deze velden drastisch worden beïnvloed door onze fysieke en mentale praktijken. Wanneer je je essentie behoudt, versterk je letterlijk je energieveld, je verhoogt je spirituele spanning, waardoor je helderder wordt in het onzichtbare spectrum van de menselijke perceptie. Vrouwen, van nature gevoeliger voor deze subtiele frequenties, zijn de eersten die merken wanneer een man deze transformatie heeft gemaakt. Maar het is belangrijk te begrijpen dat deze praktijk veel meer vereist dan alleen fysieke onthouding. De ware transmutatie van seksuele energie is een kunst die lichaam, geest en ziel omvat, die in perfecte harmonie werken. Het vereist mentale discipline om dwangmatige gedachten te herleiden, emotionele kracht om verslavende patronen te doorbreken en spiritueel inzicht om het hogere doel achter de praktijk te begrijpen. Het transformatieproces is niet lineair of gemakkelijk. Er zullen momenten van strijd zijn, periodes van twijfel, verleidingen die overweldigend lijken. Dit maakt deel uit van de reis. Elk moment van weerstand versterkt je wil. Elke overwinning op de dwang vergroot je zelfvertrouwen. Elke dag van bewuste praktijk brengt je dichter bij je ware natuur. En naarmate je vordert op deze reis, zul je veranderingen beginnen op te merken die veel verder gaan dan de vrouwelijke perceptie. Je reality met jezelf transformeert volledig. De innerlijke dialoog die voorheen werd gedomineerd door impulsen en dwang wordt geleidelijk aan een verheven gesprek over doel, betekenis en potentieel. Je bent geen slaaf meer van je verlangens en wordt de meester van je eigen lot. Deze innerlijke transformatie weerspiegelt zich in elk aspect van je buitenleven. Je werk wordt meer dan een manier om geld te verdienen. Het wordt een expressie van je doel. Je realities verdiepen zich omdat je niet langer volledigheid zoekt via anderen, maar je eigen integriteit als een geschenk aanbiedt. Je creativiteit bloeit op omdat je je fantasie voedt met de krachtigste energie die de menselijke psyche beschikbaar heeft. Vrouwen merken deze holistische transformatie op omdat het de totaliteit van wie je bent beïnvloedt. Het gaat niet alleen over hoe je je gedraagt tijdens romantische ontmoetingen. Het gaat over hoe je je hele leven leidt. Het gaat over de kwaliteit van je aanwezigheid in elke situatie, de diepte van je wijsheid in zinvolle gesprekken, de soliditeit van je karakter, wanneer je wordt geconfronteerd met uitdagingen. Dit is het ware verschil tussen oppervlakkige aantrekkingskracht en authentiek magnetisme. De eerste is gebaseerd op technieken, strategieën en prestaties die kunnen worden geleerd en gekopieerd. De tweede komt vanzelf voort uit wie je werkelijk bent, wanneer je afgestemd bent op je innerlijke kracht. Het kan niet worden nagebootst
omdat het resultaat is van een echte transformatie, niet van externe manipulatie. Wanneer je de kunst van seksuele transmutatie beheerst, word je als een stemvork, die is afgestemd op de frequentie van exhalatie. Je trekt van nature mensen, situaties en kansen aan die resoneren met dezelfde hoge frequentie. De vrouwen die zich tot je aangetrokken voelen, worden niet alleen verleid door je uiterlijk op charme, ze worden gemagnetiseerd door je substantie, je diepte, je authenticiteit. En hier komen wij aan het hoogtepunt van deze transformerende openbaring. De man die werkelijk zijn seksuele energie beheerst, is niet degene die haar ontkent of onderdrukt, maar degene die haar bewust doorleeft en transformeert in kracht. Hij begrijpt dat zijn impulsen geen vijanden zijn om te bestrijden, maar krachten om te begrijpen, te eren en te herleiden naar hogere doelen. Dit inzicht markeert de geboorte van een nieuwe vorm van mannelijkheid, een die zich niet hoeft te bewijzen door dominantie of verovering, omdat zijn kracht uit een onuitputtelijke innerlijke bron komt. Het is een mannelijkheid die aantrekt zonder te achtervolgen, die leidt zonder te dwingen, die inspireert zonder te manipuleren. Het is authentieke kracht in actie, de kracht die de wereld beweegt door voorbeeld, niet door broedkracht. Vrouwen herkennen deze kwaliteit instinctief, omdat het vertegenwoordigt wat ze altijd hebben gezocht, vaak zonder te weten hoe ze het moesten benoemen. Een man die zijn eigen waarde kent, die niet hoeft te stelen van anderen, die echte kracht biedt in plaats van verhulde zwakte. Een man die beheersing boven middelmatigheid heeft gekozen, transcendentie boven stagnatie, bewustzijn boven onbewuste dwang. De reis van seksuele transmutatie is fundamenteel een reis terug naar huis, naar je ware natuur, naar je oorspronkelijke kracht, naar de kracht die altijd al in je heeft bestaan, wachtend om erkend, geëerd en bewust te worden gestuurd. Wanneer je deze reis met oprechtheid en vastberadenheid omarmt, verander je niet alleen hoe vrouwen je waarnemen, je ontwaakt tot wie je werkelijk bent, voorbij alle maskers, conditioneringen en beperkingen die je ooit als absolute waarheden hebt geaccepteerd. De uitnodiging ligt voor je, blijf leef als een slaaf van onbewuste impulsen, verspeel de krachtigste kracht die je bezit in vluchtige momenten van lege bevrediging, op begin vandaag nog aan je reis van transmutatie, behoud en verfijning van deze heilige energie tot brandstof voor je totale ontwikkeling. De keuze is aan jou, maar onthoud, vrouwen voelen je energie als ze nemen het niveau van je innerlijke kracht al waar. De enige vraag die overblijft is wat voor energie kies je om de wereld uit te stralen.